44 combinaties waarden zich zaterdag voor de afsluitende proef van Jumping Pelemaas. Het commentaar krijgt u van Jan Steeks. In het parcours Jantje Berbe. En Jantje Berbe de Kummoed woont in Heldenbergen, maar is in de stal in Meijel op de Vierruiterste. Jan de start en de 9-jarige schimmel Chili B. Die B die staat voor stal Beerden natuurlijk. Tot nu toe blijft alles fijn rustig liggen. Je moet nog, nou krijg je een okser, maar dan gaat de voorbalk er vanaf en dan krijg je er nog een stelsprong en nog een okser. En dat is super jammer dat ze dan dat ze met één springfout toch weer de piste moest verlaten en dat ze dus niet mogen deelnemen aan de barrage. Nou, ik denk sowieso aan de deelname. Niet alle paarden wat die met doen zijn 1,50 paard. En nou, het is toch een behoorlijke zware proef. De meeste ze liggen op 1,50 en de oksels 1,50, 1,55 breed. Dus ja, dat is toch een pittige proef. En we wouden er absoluut geen 10,15 in de barrage hebben. Dus we hebben er echt voor gekozen om toch wel een behoorlijke proef neer te zetten. De ring hebben we momenteel Lars Kersten uit Helden-Echel. Lars is als teamgenoot met Bo Schuttelaar met geweest naar de EK in Frankrijk. De prestaties waren daar ook van Lars waren ook goed. De eerste dag was het iets minder. Daar had je dus 2 springfouten. De rest van de 3 dagen die doorgesprongen heeft was ze foutloos. Momenteel is ze dus aan de 3-sprong. Nou, die is feilloos genomen. Komt de hindernis van Jumping Pelemaas. Op een gegeven moment, dat gaat allemaal tot nu toe gaat het goed. Lars de riet de 9-jarige schimmel Dobby. Ja, dit is een pair wat echt constant loopt. Want anders was ze dus niet winnaar geworden van de nationale wedstrijd in Asten van de zomer. En hij heeft zich ook toegevoegd aan de barrage voor dit concours. Dus dat wil toch zeggen dat we dus in de barrage dus toch al 2 combinaties hebben op een gegeven moment uit het Pelemaasgebied. Dus het kan erg spannend worden dadelijk. 22-jarige Michael van Mierlo van Koningslus en die reed het paard Europe. Nou, tot nu toe gaat alles goed. Hij heeft nou de 3-sprong heeft hij genomen. Dat is eigenlijk de scheidsrechter geweest de hele tijd van dit parcours. Peter Onkens, de parcoursbouwer, zag straks toch op een gegeven moment, ja, als we een stuk of 7, 8 foutloos hebben voor de barrage. Dat is eigenlijk de opdracht die ik doorgekregen heb van de organisatie, want dan moet er nog niet te veel weer, want dan wordt het dadelijk te laat. Nou, Lars Kersten was juist foutloos. Michael van Mierlo is foutloos. We hebben Bo Schuttelaar erin zitten op een gegeven moment die foutloos was. Aan start kregen we nu Michel Hendricks uit Kessel. Michel Hendricks is de zoon van Paul Hendricks en tevens mede-eigenaar van Stal Hendricks. Hij start de Hinks Entertainer. In deze rubriek. Michel heeft gisteravond nog de grote prijs gewonnen van de Neptunusprijs. Ja, dus is natuurlijk, uiteraard is er nou gebrand voor in die barrage te komen, want vorig jaar zat het ook in de barrage. Nou, en toen ging het op de laatste hindernis, zeg maar de laatste hindernis, toen ging het in de fout, de snelste tijd. Maar het ging in de fout door de willen druk van de eerste naar de vierde plaats, omdat er 3 foutlozen waren en Michel had de snelste tijd van de 4 fouters. Op het moment kumpen voor de 3-sprong. De 3-sprong die is goed, de okser is goed, de stelsprong in het midden is goed. Hoe er straks toch veel op geweigerd hebben op een gegeven moment, maar dat is toch prima. Dan riet het dus over de Jumping Pelemaas hindernis heen. Ik kom nu aan Sikon, die is foutloos en dan heeft er nog een stelsprong en nog een stelsprong achter elkaar. Dat is hindernis 12A en 12B. En ja, en ook Michel Hendricks is foutloos en die schaart zich onder de foutloze combinaties. 9 duo's gingen foutloos rond, waaronder verschillende ruiters uit Pelemaas. Inmiddels is in de ring gekomen de 15-jarige Bo Schuttelaar. Dat is de jongste deelnemster, moet ik zeggen, uit het gebied Pelemaas. Met de 11-jarige Reun Carantino. Bo heeft wel wat ervaring de laatste tijd opgedaan op een gegeven moment. En nou ja, goed, wie ik al gezegd heb straks, dat alles goed ging en nu gaat het gewoon mis.
gewoon dubbel mis, want ze kunnen bij de tweesprong en nou weigert het paard. En ja, goed, het kan altijd gebeuren op een gegeven moment. Dan kunnen ze weinig aan willen. Dan denken ze dat gaat super goed en dan is de spanning toch te groot voor zo'n meisje van 15 jaar. Voor te zeggen van nou goed, alles lukt weer in de trein. Ja, en als het paard op dat moment dat ik hier zit van ik stop, dan stopt het gewoon. Het is jammer, want de rest van het parcours dat ze dus foutloos. Ja, zeer sportief. Wat jammer hè, van die weigering daar op hindernis. Nog 3 combinaties voor de barrage. Dat is Lars Kersten uit Helden, Michael van Mierlo uit Helden Koningslus en Michel Hendricks uit Kessel. Dus het Pelemaasgebied is goed vertegenwoordigd. Lars start de 10-jarige schimmelmerrie Dobie. Hij heeft toch iets geleerd van zijn vader, want dat is eigenlijk de bekende dresseur en springruiter Pieter Gersten. Tot nu toe is ze nog steeds foutloos. De tijd zit vrij gunstig. Op een gegeven moment op 32 seconden als ze eindelijk de hindernis springt. Nou, en dan reed nou naar de Rabobank hindernis de Celeste. Die is ook foutloos. Is 41 en dan neemt hij de leiding over op een gegeven moment. Een nieuwe leider in het tussenklassement. Nog één keer een applaus voor Lars Kersten. Wacht. De eindelijste hindernis is een stelsprong, die gaat er helaas vanavond. Het kost dus 14 fouten en de rest blijft liggen. Dus ja, Michael staat hem op dit moment dus als vierde, op de voorlopige vierde plaats. En ja, dat kan er nog maar één, die kan de zaak een beetje verbeteren en dat is toetsrijder Michel Hendricks. Op dit moment heeft hij dus 3 hindernissen gesprongen, die zijn alle 3 foutloos. Dan komt hij aan de tweesprong en nou heet hetzelfde wat boogschuttelarij en weigering op de stelsprong. Dus voor hem is het, ja, de titel is eigenlijk verkeken, dus de titel die gaat nou in ieder geval naar Lars Kersten uit het Pelemaasgebied Helden Echel. En dat is voor zo'n jong natuurlijk super mooi dat ze met 18 jaar al op een gegeven moment dus een titel in Kessel kunt behalen. Zeker gezien dat zijn vader dus ja, een hele bekende dressuur- en springruiter is. Lars Kersten! Lars Kersten wint de 10e editie van Jumping Pelemaas en de grote prijs. Michael van Mierlo werd na afloop geëerd als leading rider. Ja, het was een dikke proef, zeker waar. Ik denk ook wel technisch, zeker in de driesprong en in de combinatie. Was toch wel echt een struikelblok voor velen. En ja, het stond goed aan de maat. En uiteindelijk toch nog wel genoeg nullers kunnen krijgen. Ja, helaas. De wending was een hele lange wending en rechtsom is iets een moeilijke wending voor mij met dat paard. En hij ging te veel over de schouder weg. Ik kon hem niet meer controleren naar de buitenkant. En ik heb even een keer eerder iets aan de rem moeten trekken en daar was ik zelf te laat mee. Het is geen peerfout, maar een ruiterfout. Ja, absoluut. De dame zei de driesprong was echt wel een struikelblok. Ook in de barrage zag hij dat het heel moeilijk was. Omdat je natuurlijk kort in wil draaien. Maar daar probeerde ik wel iets tijd te nemen voor de dubbel. Dat ik die dubbel goed sprong. Ja, prachtig concours. Eigenlijk een geslaagd weekend ook voor mezelf. En ja, dit is een concours, een van de weinige zo mooie concoursen denk ik, überhaupt in Nederland nationaal. Laat staan hier in Limburg.